Ja. Hey mensen, welkom bij weer een nieuwe video. Nou, deze keer gaan we achter de meerval aan. Ik ben al 2 keer met Johan Struwe op pad geweest en helaas mocht het die keren niet lukken om de vis boven water te krijgen. We hebben de eerste keer wel een aantal volgers gehad. 2 pierentrekkers en 2 ja, toch wel goede aanbeten. Bij de ene aanbeet bleef de vis heel even hangen, maar ja, kon deze toch weer loskomen. Dat is erg balen en dat smaakte gewoon naar meer. Ik wilde gewoon per se heel snel mijn eerste meerval vangen. Nou, de tweede sessie met Johan was minder. Helemaal geen vis gezien. En ja, vandaag gaan we de derde keer proberen. Ze zeggen wel eens 3 keer de scheepsrecht. Dus we gaan het zien. Dus ik zou zeggen, blijf kijken. En hopelijk kan ik voor jullie wat moois omhoog halen. Dus ik zou zeggen, veel plezier bij het kijken. Ze bewegen lekker, joh. Ze hebben er zin in. Yes. Is dat triple? Ik denk het wel. Klein. Zo. Nou, daar is hij hoor, je eerste. Hey. Lekker man. Lekker. Ha! Ja, ja. Schrijf je gewoon. Oh mensen, daar is hij. De eerste meerval. Ja, ja. Eerste meerval mensen. Hey, maar top hè. Verdomme zeg. Daar is hij hoor. Ja, ja. Nou, gefeliciteerd. Ja, dank u, dank u. Nou mensen, dit was hem weer. Ja, de eerste meerval in Nederland gevangen. Ik ben er echt onwijs blij mee. Ik wil Johan Struwe nogmaals bedanken. Johan, bedankt. Het was echt super. Zonder jouw hulp was het me niet gelukt. Ik kan jullie adviseren om eens een kijkje te nemen op zijn pagina. Ik zal de link in de beschrijving toevoegen. Daarnaast kun je hem altijd via Facebook een contact zoeken. Ja, een hele speciale ervaring. En ik ben ontzettend blij dat het nu bij de derde keer raak was. Dat is erg gaaf. Ik kan jullie alvast vermelden dat volgende week vrijdag om 8:00 een nieuwe video over het snoekvissen online komt. Dus ik zou zeggen, vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. Dan blijf jij in ieder geval op de hoogte wanneer de nieuwe video online komt. Vond je het nou een leuke video? Doe dan even een blauw duimpje omhoog. Ik zou zeggen, als je nog vragen hebt, laat even een reactie onder de video achter. Dan zal ik zo snel als mogelijk eens die beantwoorden. En voor nu, tot de volgende keer.